En wat is er gebeurd met de trial die niet doorging? Nou, helaas heeft in de zomer heeft het bedrijf ProQR Therapeutics, waar wij mee samenwerken en deze genetische pleistertechnologie hebben ontwikkeld, door een trial voor een totaal andere aandoening, die zijn eindpunten niet heeft bereikt, die van tevoren zijn vastgesteld. Dus ze hebben geen therapeutische werking aan kunnen tonen in een hele grote groep patiënten met vroegkinderlijke blindheid. Dit heeft geleid tot terugtrekken van investeerders vanuit ProQR Therapeutics, geleid tot een enorme daling van de aandelenkoers, waardoor het bedrijf nu nog maar 10% van zijn waarde heeft en een ernstig financieel probleem heeft, waardoor het genoodzaakt is om alle oogheelkundige onderzoeken op dit moment stop te zetten. En wat kunnen we nog doen? Wat kan er nog gebeuren? En wat zijn de verdere onderzoeken die mogelijk zijn? Ja, nou in eerste instantie is het bedrijf op zoek naar nieuwe investeerders. Groot bedrijf om het hele tak over te nemen. En ze willen dat binnen nu en 4 maanden voor elkaar zien te krijgen. Verder lopen er binnen onze eigen groep uiteraard nog een aantal andere onderzoeken. Minigentherapie, ontwikkeling. Dat er heel veelbelovend uitziet in onze eigen handen. Verder de genetische pleistertechnologie heeft niet stilgestaan, want we zijn verder ontwikkelingen en voor andere groepen patiënten met verschillende vormen van Usher aan het ontwikkelen. En in het lab ziet dat er goed uit, dus er zijn volop kansen om dit verder te ontwikkelen. Maar we zijn uiteindelijk wel afhankelijk van een nieuwe farmaceutische partner om dit uiteraard verder mee te ontwikkelen. Oké, en wanneer kan Usher gestopt worden of kunnen in ieder geval de symptomen minder worden? Ja, nou voor de eerste genetische pleister waar nu een fase 3 trial voor gestart zou worden, waren we al heel ver. Effectiviteit is aangetoond, ook in een eerdere fase klinische trial. Die is enkel gestopt omdat er dus geen geld is, niet omdat het middel niet zou werken. Dat is denk ik wel belangrijk om te vermelden. En op het moment dat die een nieuwe financier is gevonden, of een nieuwe grote farmaceut die deze onderzoekstak overneemt, dan zal die fase 3 trial uitgerold moeten worden en die duurt 2 jaar gemiddeld genomen. En met positieve uitkomst kan het traject gestart worden om het medicijn daadwerkelijk geregistreerd te krijgen. Dus dat is een klein beetje afhankelijk van wanneer de overname gerealiseerd wordt. Oké, en wat kunnen mensen die Usher hebben en mensen ook die willen helpen, kunnen die doen om dit proces te versnellen? Dit proces versnellen wordt voor ons en voor mensen met Usher een lastig verhaal, denk ik. Omdat dit echt gaat over enorme grote bedragen, overnames door grote farmaceuten, waar wij met z'n allen weinig invloed op hebben. Wat we wel kunnen doen is elkaar op de hoogte blijven houden, ook inzet blijven tonen om zoveel mogelijk middelen bij elkaar te verzamelen om het preklinisch onderzoek, wat er door onze groep, maar ook door andere groepen in de wereld uitgevoerd wordt, om toch zo snel mogelijk een medicijn richting de kliniek te krijgen en op de markt te krijgen.